Welkom. Weer tweede deel over bloed, bloedgroepen. Als het goed is, heb je een video gezien over bloedgroepen. Wat zijn het? Heb je een PowerPoint filmpje gezien over foto's die ik heb genomen tijdens mijn bloedgeven? Derde en laatste video over bloedgroepen. We gaan nou bloed van de ene persoon naar het andere brengen. En dat heeft consequenties, want dat is best gevaarlijk. Als je namelijk de ene bloedgroep mixt met de andere, dan kan het wel eens een afweerreactie geven. Het bloed gaat stollen als het gebeurt in je vaten, in je aders of in je slagaders. Ja, dan heb je een groot probleem. Dan ga je dood. Dit schema. Ik zal je vertellen, dit schema staat ook gewoon in je boek. Of eigenlijk in je opgaveboek. Daar staat het ook. Maar omdat het is nogal lastig. Dus daarin staat alleen het antwoord. Wanneer klont het bloed en wanneer niet. Dus we gaan het schema even vullen met elkaar. Oké. We hebben twee personen natuurlijk. Als je bloed van de ene persoon naar de andere persoon geeft. We hebben een donor en we hebben een ontvanger. Deze ontvanger die kan vier verschillende bloedgroepen hebben. We gaan alle vierde bloedgroepen gaan we af om te kijken wat er gebeurt als we de vier bloedgroepen van vier verschillende donoren gaan geven. Dus we hebben een matrix van 16 mogelijkheden, van 4 bij 4. We hebben in eerdere films gezien dat bloed van iemand met bloedgroep A, die maakt een bepaalde antistof. Ja, die maakt anti-B. Dat doet hij hier, dat doet hij natuurlijk. Anti-B. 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 Nu. Donorbloed is A. Ontvangerbloed is A. Dit gaat natuurlijk helemaal goed. Niets aan de hand. Als we bloedgroep B bij bloedgroep A doen, dan zit er anti-B. Kan deze ontvanger maken. Dit gaat dus niet goed. Ja, want anti-B, en dan stop ik bloedgroep B bij, dat is niet de bedoeling. Anti-B kan de ontvanger maken en dan gaan we bloedgroep AB bij doen. Maar die B van AB, dat is het antigeen waar deze antistof op werkt. Dit gaat dus ook niet goed. Gaan we kijken, bloedgroep O heeft geen antigenen. De persoon, de ontvanger van die maakt anti-A, of die maakt anti-B. Dus er is helemaal niks aan de hand. Er zitten geen antigenen op bloedgroep 0. We hebben de eerste gehad. Als de ontvanger nou B is, dan maakt hij anti-A. Anti-A. Je bloedgroep B maakt anti-A. Doe ik daar bloedgroep A bij met antigene A, dan gaat het dus niet goed. Nou, bloedgroep B en bloedgroep B, dat is dus prima. Daar is niks mee aan de hand. Heb ik bloedgroep B, maak ik dus anti-A en stop ik daar bloedgroep AB bij, dan zit daar antigeen A en dat is dus niet goed. En heb ik de laatste weer. Bloedgroep B maakt anti-A, maar er zit geen antigene op bloedgroep 0. Dus dit gaat prima. Dus dat donorbloed, deze letters, zijn dus ook de antigenen. Dat heb je nu al door. Bloedgroep AB maakt geen anti-B of geen anti-A. Maakt dus geen antigenen voor een van deze vier stoffen. Als dit bloedgroep AB geen antigenen maakt, of geen antistoffen maakt, dan kan antigeen A van bloedgroep A hier dus gewoon prima mee uit de voeten. Bloedgroep AB en stop je daar bloedgroep B bij, kan ook. Hè, want ik zal maar even de geen antistoffen. Geen antistoffen. Dus bloedgroep AB, AB, dat gaat dan natuurlijk ook goed. En AB een 0. Kan ook niks mis mee. Bloedgroep 0 heeft geen antigeen A, dus maakt antistof A. Anti-A. Bloedgroep 0 heeft ook geen antigene B en maakt dus antistoffen tegen B.
Dus anti-A. A en B. Anti-A en B. Anti-A en B. Ik stop bloedgroep A bij iemand met bloedgroep 0. Dat gaat dus niet goed, want anti-A reageert op bloedgroep A. Anti-B reageert op bloedgroep B. Dat gaat dus ook niet goed. En hier, anti-A en B reageren op allebei. Dat gaat dus ook niet goed. Maar 0 met 0, dat kan natuurlijk weer prima. Wat zien we nou? Dat is wel interessant. We zien hier een rij. Van bloedgroep 0. 0 is de donor. En het gaat altijd goed. We noemen 0 dan ook de universele donor. Dus dat is bloed. Wat heel fijn is als je dat in jouw balans hebt liggen. Net als met bloedverlies. Hoppakee, je stopt er 0 bij. Niets aan het handje. Niets aan het handje. Als we nou kijken bij de ontvanger. Wat is nou de beste bloedgroep om zelf te hebben? Nou, dat is dus. Dat zie je al. Dat is deze. Want bloedgroep AB kan werkelijk ieder andere bloedgroep ontvangen zonder problemen. Dus dit was de universele donor. Dit is de universele ontvanger. Ja, de drie belangrijke termen: antistoffen, antigenen en de bloedgroepen. Dit schema moet je zelf ook proberen te maken. Ja, maak het even leeg. Probeer het zelf nog een keer. En kijk dan in de video. Of kijk in je opgaveboek of het je gelukt is. Het heeft allemaal wel goed met nadenken te maken. Antistoffen, antigenen en bloedgroepen. Heel veel succes.